Tijdens de Nationale Monumentendag afgelopen zaterdag presenteerde Venray Monumentaal een nieuwe stadswandeling door het centrum van Venray. Leonie Kals reikte het eerste exemplaar van deze wandeling uit aan wethouder Van de Putten. Ons Roos doet dat in zijn columns, in zijn bijdrage in Pennemaas, maar ook een dag als vandaag, Open Monumentendag. Dat biedt de gelegenheid om die monumenten aan de man te brengen, het verhaal te vertellen wat Venray ook karakteriseert en wat onze identiteit met zich meedraagt. Het verhaal werd vervolgens door Peter Heiting tijdens de eerste stadswandeling van de dag verteld. En dat zijn dus de levens van alle heiligen beschreven. Hij heeft dat gedaan, hij is hier in Venray geboren, maar hij is daar de sleutels, dat zijn de sleutels van Petrus. Eén van de hemelpoort zou je kunnen zeggen en de ander van de banden, van Petrus' banden of boeien. De engel heeft hem losgemaakt met behulp van de sleutels. De Nationale Monumentendag stond dit jaar in het teken van de molen. Helma Michels vertelde over de geschiedenis van de Venrayse molens. Paul Stoks, oud-molenaar, luisterde aandachtig mee. Ik ben de 5e generatie molenaars die op de molen Nooit Gedacht in Merselo werkt. 1867 is die gebouwd door een zekere Simon van den Brekel. En Simon had een verschrikkelijk goede neus om te weten waar die molens moest neerzetten. De Stoksmolen heeft 4 etages, die via de ingang van de meubelzaak te bezichtigen zijn. Een bezoek aan de Venrayse molens is beslist de moeite waard.